De eerste nieuwe prins van dit vastelovenseizoen verscheen vrijdag in het Sterkske. Bij de Pielhaan werd de opvolger van Prins Martijn bekendgemaakt. Prins Carnaval 2024-2026 is Prins Siem de Lustig! Het hoge woord is eruit. Hoe voelde dat moment van uitkomen? Bijzonder. Een half jaar lang mijn mond moeten houden en dat is voor mij heel lastig. Was ook niet helemaal gelukt, toch? Nee, ik denk 2 dagen nadat ik was gevraagd, werd ik al de vuur aan de schenen gelegd eigenlijk en versprak ik mezelf al. Dus, maar het is geweldig, het is super, ja echt. Wat kun je ons eens meenemen naar het moment tot ze aan de deur stonden? Wil je de geblurde variant of alles? Ik stond in mijn onderbroek en er belde iemand aan. Ik dacht dat is een kameraad. Dan kan ik in mijn onderbroek ook wel open doen. Dat bleek niet zo te zijn. Dat bleek vorst Bas te zijn. En die stelde vervolgens de vraag. Wil je prins zijn? Te ja of te nee? Dus dat was ook een bijzondere avond. En wat uiteindelijk de doorslag heeft gegeven is ook wel de vereniging De Pielhaan. Dat het zo'n warm hart toedraagt, zo vriendelijk is. En met deze 2 adjudanten aan mijn zij kan ik niet anders dan een geweldige vastelovend hebben. Wat zijn er dadelijk in deze periode momenten waar je echt naar uitkijkt? Ik denk waar ik het meest naar uitkijk, dat zal... wat is dat voor mij? Ik denk toch wel de laatste dag eigenlijk van de vastelovend. Vind ik altijd het meest bijzondere. Terugkijken op wat er gebeurd is. En terugkijken op je ervaring. Ik weet niet hoe dat voor mijn adjudanten is. Waar kijken jullie het meest naar uit? De ganse vastelovend. Ik denk gewoon blijven. We zien het wel. Ja, ik heb hem zo nog nooit beleefd, dus we gaan het aanzien. Waar kijk je het meest naar uit? De hele carnaval, alles. Gewoon van A tot Z, van het begin van de trein tot het einde. We gaan het gewoon meemaken. Dat gaat top worden, weet ik zeker. En als het dan als woensdag is, hoe hoop je dan tot ze jou hier herinneren? Als die rooie uit rooi vasteloven met een rooie, dan wordt het een mooie. Want jullie hebben ook een primeur, een eigen prinsennummer. Klopt, ja. De primeur van de Pielhaan, inderdaad. We hebben een nummer geschreven, geproduceerd door Paul Engels, waarvoor grote dank. En we zijn heel benieuwd hoe het uit gaat pakken. Er zit een geweldig dansje bij. Kan iedereen meedoen? Omdat ik vastelovend vier. Toch hier, alle mensen hier. Toch snel een beetje bier. Omdat ik vastelovend vier. Prins Siem en zijn adjudanten feliciteren kan tijdens de receptie op zaterdag 17 januari. Vastelovend vieren met een rooie, dat wordt een mooie. Allah!